Entering training area. Loading text class. Oké, eindelijk hebben we genoeg achtergrondkennis om het over iets heel praktisch te hebben. Vermogen en efficiëntie. Op zich is het een eenvoudig verhaal. Vermogen P is de hoeveelheid geleverde arbeid per tijdseenheid, dus du gedeeld door dt. En de arbeid kennen we al. Dat is namelijk du, en dat is de kracht maal weg, oftewel het inproduct van F met verplaatsing dr. Als je dat hier boven weer invult, dan is het product van F met dr dt, en dat is dus het inproduct van F met V. F en V zijn dus vectoren, het vermogen P is dat niet, dat is een scalaar, een enkel getal. En nog even voor het begrip, als vermogen gelijk is aan de afgeleide van arbeid naar de tijd, dan is de arbeid dus de integraal van vermogen P over de tijd dt. Zodra we het over vermogens van machines hebben, willen we ook weten hoe efficiënt ze zijn. Met het teken epsilon zeggen we dan, nou dat is eenvoudigweg het door de machine geleverde vermogen P uit, gedeeld door het vermogen P in, dat nodig was om die machine te laten draaien. En machines toveren nooit vermogen erbij, er zijn altijd alleen maar verliezen, mechanische verliezen meestal. Dus die efficiëntie is altijd kleiner dan 1 of gelijk aan 1 als er geen verliezen zijn. En even voor het begrip, vermogen is dus iets instantaans, in het moment, terwijl arbeid een integraal is, dus een grootheid die alleen maar waarde heeft als we f over een afstand s integreren. Ook al is de theorie simpel, er zijn toch wel wat verwarringsbronnen. Ten eerste is er een incorrecte huistuin- en keukenbenaming. Als je zegt deze auto heeft 300 pk, dan bedoel je paardenkracht, maar het woord kracht klopt dus niet. Want het moet zijn vermogen, dus kracht maal snelheid. Overigens is het ook zeer maar de vraag of 1 pk echt veel met een paard heeft, maar goed, met een paard te maken heeft, maar goed. Ten tweede heb ik zelf ook al wat verwarring gezaaid, zie ik, want in mijn vorige video gebruikte ik W, de letter W, en nu weer de letter U. Maar ja, in feite kan je natuurlijk elk symbool gebruiken, zolang je dat maar goed definieert. Dus laat je niet van de wijs brengen en definieer zelf goed wanneer je zelf opgaves maakt. Tot slot, vermogen is arbeid per tijdseenheid en arbeid is in joules, maar joules zijn eigenlijk newtons maal meters en newtons zijn eigenlijk kilogrammen meters per seconde kwadraat. Kun je dat nog volgen? Er wordt heel veel gedeeld en vermenigvuldigd bij dit soort sommen en dat gaat snel mis. Dan deel je in plaats van te vermenigvuldigen, is het antwoord weer fout. De oplossing is om een zogenaamde dimensieanalyse te doen. En dat is eigenlijk niets anders dan de som niet alleen met de getallen uitvoeren, maar ook met de eenheden. Kijk, even een voorbeeld met de hijskraan. Hier is een hijskraan, die tilt een blokje op met hijskracht FH tegen de zwaartekracht in. En stel dat hij dat van een hoogte H1 naar een hoogte H2 optilt in 3 seconden. Ik schuif het blad zo om, dan komt het in beeld. Nou, wat is dan het gemiddelde vermogen? Nou, en nu beginnen we gelijk met de dimensieanalyse door hier goed de eenheden bij te schrijven. Dus in watt, ofwel newton meter per seconde. Nou, en wat is dat dan? Als wij denken dat het juiste antwoord bestaat uit de kracht FH in newtons, maal het hoogteverschil H2 in meters min H1 in meters, en dat maal 1 gedeeld door de tijd 3 in secondes. En stel nou dat je niet zeker bent of dat gedeeld door of maal de tijd had moeten zijn of ergens anders. Nou, dan kun je dus die dimensieanalyse doen. Wat je dan doet is de som uitvoeren met alleen die eenheden, dus newtons maal meters min meters. Nou, dat klopt alvast, want je kan alleen dingen optellen of aftrekken als de eenheden hetzelfde zijn. Maal 1 gedeeld door secondes, en dat is newton meter per seconde. En dat klopt inderdaad met wat we voor vermogen nodig hadden. Oké, en dan nog eventjes terug naar die vectorvoorbeelden, dan zie je ook hoe dat werkt. Stel nou dat in een 2D-assenstelsel de krachtvector gelijk is aan 8 newton in x-richting en in min 2 newton in de y-richting. En de snelheid is 5 meter per seconde in x-richting en 15 meter per seconde in y-richting. Wat is dan het vermogen? Nou, dat is dus het inproduct van die twee, dus dat is 8 newton maal 5 meter per seconde, plus min 2 newton maal 15 meter per seconde, en dat is uiteindelijk 10 watt. Oh ja, want nog eventjes voor de duidelijkheid, watt, dat is dus de officiële eenheid voor vermogen, dat is gelijk aan joule per seconde, en dat is weer gelijk aan newtonmeter per seconde.
Trouwens, nog even om over na te denken. Wat is eigenlijk dan de eenheid kilowattuur? Dat hoor je ook wel eens. Is dat dan vermogen? Ik zou zeggen, zoek het even op.